Dit is de entree van ons flatgebouw. Het heette de Harbour Towers. Ik zal nou even gaan lopen. We proberen de camera zo stil mogelijk te houden. Naar de deur van ons appartement. Het gebouw is iets van 6 of 7 etages hoog. Het is geen voordeur, het is altijd open. En hier links om het hoekje heb je de brievenbussen en 2 handige karretjes waar je boodschappen mee naar binnen kan doen. Dan wordt dit onze gang. Dit is ons appartement 2105. Proberen. Dit is de deur waar ik net binnenkwam. Een tafeltje gelijk bij de entree. Dit is onze eettafel waar we eigenlijk nooit aan eten. Verder heb je een beetje de indruk van de rest van de kamer. Hier is onze keuken. Grote keuken, veel ruimte. Prima fornuisje, magnetron, veel kasten, prima ijskast ook. Die nog niet zo vol zit. Dat we hier eigenlijk nog maar pas 1 dag zijn. Dit is de huiskamer. Een buitengewoon comfortabele bank. Dit is een klein badkamertje. Nou ja, klein. Hoogstens begrippen buitengewoon groot. En dit is de logeerkamer. Dan loop ik eventjes naar onze slaapkamer. Knots van een bed. En hier hebben we dan onze badkamer. Met ook weer allerlei kasten, inloopkasten. Ik zal even een klein lampje aan doen. Nou ja, zoals je kunt zien, een comfortabele badkamer met een groot bad. En ook nog een wc. En douche.